Boe de Boer. Boe de Boer is rond 1994 de energieman van de gemeente Ljouwert. Ik voor de provincie weer er op dat moment actief. Voor de boeren is duurzame energie een passie. Een skinne, duurzame en rendabele toekomst. De nieuwe jelden kunnen dat mogelijk maken. Er is alleen nog een orenwijze van denken van nodig. In Friesland staan 300.000 huizen. Dus per jaar wordt er in Friesland terug huishoudens 600 miljoen euro uitgeven. En dat gaat nu nog naar de energiebedrijven. Datzelfde geld zullen wij hier in de provincie Haren kennen. En dat willen heel veel mensen in Friesland ik heel graag. Hun huis energie-neutraal maken, zodat die energierekening voor in de eeuwigheid constant blijft en dat je het zelf in de hand hebt. De boer weet dat een soort mensen helemaal luchtfietser vinden, maar die binnen even net goed op een hichten. Een kar van duurzame energie smiet een heel soort banen op. En dan gaat huizen isoleren, dan gaat huizen voorzien van zinnenborders. Als de provincie daar een subsidie op jouwt voor een jaar lang bijvoorbeeld, dan door ik te beweren dat er een heel soort werk uit voortkomt, want die dingen moeten op het dak zetten worden, dan moet ik leidingen online worden. Maar boven dat komt er dan een bedrijf in Friesland die gaat zinnenborders maken. En dat is ook weer werk. Maar even de Ljouwter energieman, moeten die mensen vooral beter zien naar wat er gaande is. Er zijn heel veel mensen die willen aan de slag. Dus er is een sleet waar doorheen springen. Dus deze 300 miljoen is een soort pols. En het is ook een kloppend hart van Friesland eigenlijk. Dat is ook een pols. Dus neem dat geld maar het polsgeld en zet het in om over die sleet te springen. En dan ben we met 300 miljoen ben we makkelijk over die sleet heen. En als het al jaar in energie steekt, dan komt het de komende 50 jaar komt dat geld weer om in een Friese gemeenschap. En dat is werk, werk, werk. Duurzame energie als banenmotor voor de provincie. Daar moet de provincie op inzetten. Grote infrastructurele projecten zocht de boer neer in. Dat geld moet waarom naar de mensen zelf. Het moet naar de dorpen. De mensen willen zelf aan de slag. Het gaat door zonnepanelen, het gaat door zonneboilers, het gaat door isolatie van woningen, het gaat over auto's op green gas, het gaat over het beter regelen van afval omzetten in green gas. Alles hier zelf in Friesland. En het gaat vooral, en dat is het belangrijkste, over de mensen zelf. Die willen dit en die doen dit dan, wat de provincie helpt, op grote schaal in dorpen. En grote schaal betekent werk, werk, werk.